Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. We praten hier met fractievoorzitter Afine Fokkens van de VVD in Provinciale Staten. En we hebben het over culturele haatstijd. Nog een maand als 8 en dan is het z'n 4. Dan is Ljouwert, zeg maar Friesland, culturele haatstijd van Europa. Een jaar lang van festiviteiten. Maar wat precies, dat weet net in. Pas in oktober wil de organisatie met het programma naar boeten komen. Maar als dan de meerskip nog warm maken we hem. Ja, welkom in het Politbureau, Afine Fokkens. Het 2018 komt rap dichterbij, nog een maand als 8. Het haatthema van culturele haatstijd is hier op een meerskip. Ja. Aan de andere kant moet je ik constateren dat de organisatie de boel redelijk dicht houdt, sletten is. Is het net hartstikke dat Friesen weten wat er daar mee gebeurt? Ja. Er is natuurlijk voor gekozen toch om door de organisatie om te zeggen van nou, we houden nog even de kaarten tegen onze borst aan. Als je te vroeg al gaat vertellen wat er gaat gebeuren, dan gaat de aandacht natuurlijk verslappen. Het is een strategische keuze. Het is een strategische keuze inderdaad. Maar is het een verstandige keuze? Nou, de mensen die het echt moeten weten, die worden heus wel vroegtijdig al ingelicht. Het is niet zo dat bepaalde organisaties die mee gaan doen met een bepaald project helemaal van niets weten. Maar het is toch een feest voor de Friesen? Maar het is zeker een feest voor de Friesen. Alleen als we zeg maar als Friesen nu ook allemaal gaan weten wat er nu al gaat gebeuren, ja, dan loop je misschien kans dat het te lang duurt. Voordat mensen voor dat feest gaat beginnen. Maar het draagvlak is natuurlijk wel heel wichtig. En zeker dat draagvlak mag je creëren. Ja. Dus in dat opzicht zou het misschien net verkeerd wezen om nou alvast wat te melden. Ja, wat ze wel gaan doen de komende maanden is gewoon constant wel een tipje van de sluier op gaan lichten. En je merkt nu ook al, er is een beleid geweest van de provincie. Langs provinciale wegen mag je bijvoorbeeld nu al reclameborden gaan neerzetten. Zolang ze maar wel een connectie hebben met de culturele hoofdstad. En dat is wel een beetje om op die manier de mensen wat warm te laten gaan draaien. Ja, je moet je geen zware gaan voor eerst nog. Nee, volgens nog niet. Nee, maar ik vind wel, er mag wel iets meer gecommuniceerd nu gaan worden. Maar dat er altijd met je paniek of stress begint te ontstaan, zo voorafgaand aan zo'n jaar, zo'n evenement, is eigenlijk heel normaal. Dat zie je eigenlijk overal. Daar zijn we echt niet uniek in wat dat betreft. Nee, maar toch heeft de politiek, de provinciale politiek, al een pikje staan van zwaar hinoos van Reboelje. Ja. Huppatee, zei de FNP. Ja. Dus het begint toch een beetje onrustig te worden. Nou ja, dat komt natuurlijk omdat we natuurlijk wel wat zorgen hebben van hoe komt het met de legacy. De legacy van de erfenis. Het moet niet een feestje worden voor een jaar. En helemaal niet een elitair feestje gaan worden voor een jaar. Wat gigantisch veel gemeenschapsgeld kost. En dat na een jaar de boel indut en vervolgens is het over. Dus ben je er wel benauwd voor dat het een elitair feestje wordt? Je hoort wel bepaalde initiatieven, dat mensen met ideeën komen. En dan wordt toch gezegd, dat is niet cultureel genoeg of niet innovatief genoeg. Kan je daar een voorbeeld van nemen? Als je bijvoorbeeld denkt aan wat een heel leuk idee zou zijn, is bijvoorbeeld de Frieske Music Night. Dat is een idee van Mark de Bruin. En die heeft het idee van, laat elke provincie, 12 provincies hier in Nederland, allemaal een topartiest afvaardigen. Kun je bijvoorbeeld denken aan Noord-Holland, aan Marco Borsato, of Ali B uit Flevoland, of Guus Meeuwis uit Brabant. En laat die allemaal een nummer insturen die vertaald gaat worden in het Fries. Vraag ook of de Meanskip daar een bijdrage doet. Dat zij een nummer gaan vertalen. Nou, hoe fantastisch is het als jouw nummer, jouw vertaling dan wordt gezongen. Door bijvoorbeeld een Marco Borsato. Ga lokale koren vragen of die invulling willen gaan geven. Ga lokale dansscholen vragen of die ook zo'n podium gaan staan. Dan maak je het meer iets van een Meanskip van. Dat idee is iets in, hè? Ik weet dat er gesprekken over gaande zijn. En dat er in eerste instantie wel met je is gezegd van dat is misschien wat te volks. Terwijl ik denk, volgens mij vinden mensen het fantastisch als bekende artiesten hun nummers in het Fries gaan zingen. Ben je inderdaad benauwd dat het feest een elitair karakter krijgt? Er zullen misschien bepaalde projecten zijn waar niet iedereen iets mee heeft. En het moet wel een feest worden voor iedereen. En dat heb ik als VVD altijd voor gezegd van ga niet weet ik hoeveel gemeenschapsgeld over de balk gooien voor iets wat voor een bepaald deel van de bevolking interessant is. Ja, van Fontijn worden bijvoorbeeld opdrapt, als je dat 11 Fountain project hebt. Ja. Dat is wel een voorbeeld van wat de meesten dus wel accepteren moeten. Ja, dat klopt. Er moet inderdaad wel draagvlak voor zijn. Maar misschien moet je er ook beter over gaan communiceren. Ik denk zelf, die 11 Fontijnen, dat wel degelijk een kans is voor de gemeente, voor de steden. En dat er dan kritiek op is van het wordt ontworpen door kunstenaars uit het buitenland. En ik denk, dat is niet zo gek. Ik bedoel, we zijn een culturele hoofdstad, een Europese culturele hoofdstad. Het gaat niet alleen om het Fries, het gaat ook niet alleen om het Nederlands. Het gaat een beetje om internationaal karakter.
En ja, dat werkt bij mijzelf ook zo. Als ik in het buitenland ben en ik weet dat ergens iets is gemaakt door een Nederlands artiest, ga ik ook eventjes kijken. Want hoe leuk is het om de Nederlandse fontein even te aanschouwen. Ja, de kern is natuurlijk wel van dit feest, Culturele Haardset 2018, dat Friesland Shell om de rest van Europa, de wereld, wat er in Friesland gebeurt. Hoe de Friese gemeenschap is, hoe de cultuur is, de taal. Als je dan buitenlanders hierheen haalt, dan zijn ze critici. Dat is net de bedoeling, dat mag juist net. Dat je geen buitenland... Nee, want je moet u zien wat er in Friesland gebeurt. Dus het moet je toch Friesen wel niet. Is misschien 11 Fountains net een goede voorbeeld van, maar andere projecten bijvoorbeeld wel. Ja, nou, ja, precies. Dus die 11 fonteinen, dat zie ik echt wel anders. Maar natuurlijk moeten ook zeker initiatieven vanuit de gemeenschap zelf gehonoreerd worden. En ook dat de Friesen een bijdrage leveren. Maar ik vind ook niet dat we te veel naar binnen moeten kijken van het mogen alleen maar Friesen zijn. Want dat is ook niet goed. Het moet een goede mix zijn. De kritiek die je levert op Culturele Haardset wordt vaak audien als van het gezeur van de Leeuwers of het gezeur van de Friesen. Aan de andere kant steekt de organisatie zelf wel de hand in eigen boezem. Want José zelf, die communicatie kennen op een aantal vlakken eigenlijk wel volle bergen. Ja, dat denk ik wel. Ik denk echt dat de communicatie beter kan. Wat je wel hoorde laatst, toen hadden wij als VVD aangegeven dat wij hoorden van heel veel instanties dat heel veel geld van het LOF, dat is het Leeuwarden Ondernemersfonds, dat een groot deel daarvan nu toch naar culturele hoofdstad gaat. Nou, enerzijds begrijpelijk. Anderzijds betekent wel dat bestaande initiatieven en bestaande organisaties, een City Proms, maar ook een Leeuwarden Straatfestival, ja, dat moet ook blijven. Ja, als die en helemaal Noord voor zelf. Sorry? De Heil Noord voor, de Heil Zwarringoor. Ja, nou ja, zeker zin wel. Ja. Kijk, als zij helemaal geen geld meer krijgen en waardoor zij geen ontwikkelingen meer kunnen realiseren, ja, dan redt het zijn doel voorbij. Dat kan niet de bedoeling zijn. Hier ben ik als steerten bijpraat in een bijpraatsessie, Kwartlien. Dat wie een besluiten neerkomsten? Ja, dat was met je een benen op tafel sessie. Ook om te kijken. Binnenkort gaan we namelijk een expert meeting organiseren. En daar hebben we een beetje over gesproken. Ja, waarom wie dat besluiten namelijk? Nou, dat was op zich helemaal niks geheims aan, hoor. Laat ik dat voorop stellen. Nee, maar wat er verteld werd, mocht net naar boeten. Toch? Nou, dat valt nou, vertel me wat de sign is dan. Ja. Nou, eigenlijk gewoon gesproken van, goh, wie zouden we kunnen vragen? Welke experts en waar gaan we het over hebben? Met name de zorg om de legacy. Ja, hoe gaan we naar borgen? Ja. En ik denk wel, en ik heb ook wel eens vaker gezegd, weet je, wij zijn hoofdsponsor. Er zit 12 miljoen wij betaald als provincie. En misschien hadden we iets meer zeggenschap mogen eisen voor dat geld. Ja. Heb je hem genoeg citizenship als provinciale politiek? Nou, zeker zin niet. Want op zich is de stichting natuurlijk heel onafhankelijk. En, dus zeker zin niet. Maar hebben we dit handen doen of wil je dat alsnog centen claimen? Nou, we hebben nu wel gezegd, en niet alleen provinciaal, maar ook op gemeenteniveau zie je dat wel. Dat we de bestuurders, de gedeputeerde en de wethouder, wat meer gaan vergen van ze. Van, goh, zit die stichting wel met je achter de broek aan? Is het dan het Moismiet Niel dat er dan al futjong is? Toch zijn stichting? Of dat gaat ook, dat zou kunnen. Dat kennen de cijfers niet van ze. Dat weet ik niet. Nou, financiën binnen natuurlijk heel wichtig. Hè? Ja. Wat kennen we en netro en wat komt er vooral waarom in Friesland? Want je maakt heel uit Jan. Feitsma, de wethouder van jou, zei uiteindelijk van er is nog net eens een culturele Haardset West die het heel er net uit krijgt. Ben ik positief over 2018? Ja, daar ben ik wel positief over. Maar dat betekent wel dat je van mede aan de plannen gewoon goed neer moet zetten. En daar heb je wel een aantal succesfactoren voor nodig. En een daarvan is bijvoorbeeld betrekt de bevolking erbij, de lokale bevolking. Maar het is zonder Marco Borsato? Nou, bij betreft komt het met Marco Borsato. Dat zou ik wel heel erg leuk vinden. Oké. Ja, absoluut. Nou, waar is dat nou? Laten we eerst eens even zien hoe uw cartoonist Gergo van Beek dit verhaal op papier zetten heeft. Fokkers, weet ik nog wel wat. Ja, grappig. Daar win je jezelf in cartoonvorm. Ja, wat leuk. Goed, Afine Fokkers, hartelijk dank voor je komst naar het politbureau. In het belang van Friesland willen we ook graag dat je voor dit programma voorlopig beschikbaar blijft. Nou, hartstikke leuk. En dank voor de uitnodiging. Het politbureau is er takken weer. Bedankt voor het zien en graag ondam.